Ik heb een paar suicide attempts. En mijn lijf gaat te chick, ik moet mezelf exim. Voor mezelf wat distance geïsoleerd van mijn mind. Was je elkaar en ik was je altijd van die future blind. Voor mezelf was hier die struggle was de eer. Te voelen de weight op mijn schouders voel soos een beer. Bij een keer mijn mind zit in de voices mee geteeg. Toen denk ik jaren hoe kom het die struggle eer. Dier de genade, toen vond ik healing. Bij een van mijn vrienden opgelucht tot bij die ceiling. Ik was op mijn eigen distance, toen kom ik bij je beseffen van mezelf te checken, ja ik need het. Zo bij het in mezelf gecompeted. Niet om mezelf op te lachen in de streeten. Zo bij je mensen niet een beetje peace. Als genade, wat is die dra, ja damn season. Zie me wat is genade van elke dag. Een nieuwe dag is dankbaarheid voor elke dag. Beskeer hem goed met die dag en die nacht. En dat is zo bij je blessing wat ik van God af verwacht. Hij heeft me die gedragen in elke seizoen.